Nathan. Waarom zijn we deze tunnel? Doe wat er op de brief staat. Verdomme. Oké, we zijn in het bos in ieder geval, jongens. Oh. Oké, nou. We zijn in the middle of nowhere. Het was alsof we heel ver weg zijn van de bewoonde wereld ofzo. Wat staat er? Slenderman is great. Het is weer die hele speurt helemaal overnieuw. Oh fuck, weer een. Don't look. Behind you.